De winkeltjes van de Noord-Frieske winkeltjesroute gaan hun dwarren weer openen. Ja, we gaan Skofje sluiten west natuurlijk in verband met corona. Maar nou na een maand, 2 maanden hebben we zoiets van nou, we zijn wel weer klaar voor bezoekers. Dus we gaan weer open. En de meeste winkeliers en atelierhouders die zijn weer open. Wij zijn een route die zich uitstrekt door 60 kilometer in Noord-Friesland. En dat zijn atelierhouders, er zitten een zeefdrukkerij zit erbij, een glasmozaïek atelier, maar ook een cadeaushop in Verwert. Dus in die schilderijen maken. Dus er is eigenlijk van alles wel te doen en te krijgen. En het is natuurlijk leuk, mensen willen er weer op uit, dus die pakken de fiets. En wat is er dan leuker om terug het Friese platteland te fietsen en bij u is even weer te zien. Ik ben echt een medeoprichter en we doen het nou 6 jaar, denk ik alweer. Ja, hartstikke leuk. Leuke groep, een hoop verscheidenheid op een route. Dus een hele leuke route om die eens een keer te doen. Het is eigenlijk te vol om op te noemen, dus ik denk voor iedereen zit er wel wat leuks bij. Ik ga een winkel in Pools aardewerk en Engels serviesgoed. Dit is het Poolse servies, Liedskopke. Dat is handgemaakt servies. Het is een Nederlands merk, maar het wordt makkelijk in Polen. Daar ga ik een speciaalzaak in, zeg maar. We gaan een hele hoop spultjes van binnen, dienbladen, mooie schalen en een hoop ornamenten voor in de tuin. Dus om je tuin wat leuk op te vrolijken. Dan wordt ik een hele hoop recycled. Dus oude stoltjes worden weer opknapt. Er komt weer een mooi nieuw mozaïekje op. Ik ben begonnen met het Racing Art. Dat lijkt hier achter mij op tafel. Dat is een 2 componenten hars. Die dan mengen met elkaar. En dan met kleuren ombrengen in een schaal of was maar worst. Dus ik heb nou de laatste paar weken ben ik echt met mooie klokken bezig. Met onderzetters. Dus ja, er is ik weer een hele hoop in te krijgen. Normaal wordt er een heel evenement van maken, maar dat kan al even net. En er zijn een aantal dingen waar de winkeltjes rekening mee houden moeten. Nou, ten eerste ga ik een affiche op het ruitplak van de winkel van nou, hoeveel klanten dat er maximaal binnen kunnen. En ik heb strepen op de grond. Ja, een meter afstand moet iedereen houden. En mensen die binnenkomen, die mij hun handen even desinfecteren. En als ze voortgaan, mij dat ook weer. De koffietuin is dicht tot 1 juni. Van 1 juni maken we weer op met de koffietuin. En ja, in de tussenperiode heb ik koffie to go. Dus meestal kan een lekker bakje koffie meenemen of thee of cappuccino. En dan kunnen ze het boeten het terrein, kunnen ze het opdrinken. En ik nog pinnen, net contant betalen bij voorkeur. Ik denk dat het de komende tijd met name de lokale bevolking is. Mensen had vaak een tijd, die stappen op de fiets. En ja, dan is het wel leuk dat ze hier ook weer een plakje hebben. Sommige winkels gaan een toilet waar ze gebruik van maatje kennen. Dus dat maakt het wel heel leuk in deze tijd.